Beste kijkers, we zijn hier vandaag aan het water. Super leuke dag, super warme dag. En ja, toch bij de visserij die we doen op de karpers zien we toch dat het veel werk is om elke keer die nieuwe onderlijnen te maken. En daar kruipt toch heel veel tijd in. Vandaar hebben we bij Wetrix natuurlijk een hele reeks aan verschillende soorten onderlijnen die jullie in alle situaties kunnen gebruiken. Maar natuurlijk zijn er ook veel vragen van welke gebruik je nu in welke situatie of wanneer exact. En in deze video ga ik jullie een beetje meer uitleg geven over alle soorten onderlijnen die we hebben en in welke situaties die jullie kunnen gebruiken. De eerste serie die ik aan jullie wil uitleggen is eigenlijk de serie met de MXC1 en de MXC2 haak. Dus eigenlijk de haak met het normale bledje en niet met een oogje. En daar hebben we eigenlijk een reeks met de MXC1 versie en een reeks met de MXC2. De MXC1 is eigenlijk een haak die ietsje dunner is, ietsje lichter, iets minder sterk dan de MXC2. En daar hebben we eigenlijk onderlijnen van 1200ste tot 1600ste. En die zijn eigenlijk ideaal voor het voorjaar, het najaarsvisserij. Of in de zomer op de kleine eveentjes, de kleine karpertjes, eventueel zelfs op brasem te gebruiken. Omdat die haak daar zich ook uiteindelijk voor leent. We hebben deze zowel in 15 cm als in 10 cm. Dus dat is een beetje de keuze waarvoor je zelf natuurlijk liever hebt, een kortere of een iets langere onderlijm. De MXC2, uiteindelijk ongeveer bijna dezelfde haak als de MXC1. Maar wel net iets steviger, net iets dikker, waardoor deze toch net iets beter is voor de grotere vissen, voor de karpers. Vandaar ook de onderlijnen van 1600ste tot 2000ste. Dus ideaal voor de karpervisserij en voor die dikkere vissen te kunnen landen natuurlijk. Ook hier onderlijnen zowel van 10 als 15 centimeter. Dus daar ook afhankelijk wat je in ondiepe of diepere waters moet, of dat je je lood dichter of verder van je haak wilt zetten, kan je de keuze maken tussen een onderlijn van 10 of 15 centimeter. De volgende serie is de serie met de haken met een oogje. Daar hebben we eigenlijk 3 soorten haken, namelijk de MXC3, de MXC4 en de MXC6. In welke situaties ga je die natuurlijk gebruiken? We gaan beginnen met de MXC6. De MXC6 is eigenlijk de lichtste haak van de 3. Vandaar ook dat er onderlijnen gemaakt zijn van 12, 14 en 1600. Dus ideaal om eventueel een kaster, een kleine pellet, zelfs maden of een wormpje in een bandje te steken. En vooral voor die eveentjes, voor die kleinere vissen, wintervisserij, eventueel zelfs witvisvisserij, zijn deze ideaal. Omdat de haak net iets lichter is dan de haken die we gebruiken echt voor de karpervisserij. Dan gaan we over naar de volgende serie, de MXC3. Dat is eigenlijk de haak die voor mij het beste haak is voor de visserij op de karpers die ik wekelijks doe. Hier hebben we onderlijnen zowel van 10 als van 15 centimeter. En er is ook een keuze om de haak te kiezen met een boelienaald, een bandje of de superstop. Dus afhankelijk met welke aas jullie gaan vissen, kun je ook een keuze maken tussen de 3 onderlijnen. Om bijvoorbeeld met het boelienaaldje natuurlijk heel gemakkelijk om wafters op te steken. Het bandje, daar kunnen we eigenlijk alles mee doen, want we kunnen er wafters in steken, we kunnen er harde pellet in steken. Kastertjes, zelfs dode maden of zo kunnen we erin doen. En de superstop leent zich eventueel ook om een maïs of zo op te zetten natuurlijk. Dus deze hebben we zowel als 10 als 15 zoals ik zei. Vooral de 10 wordt gebruikt voor de methodvisserij en de 15 eerder voor de vaste hengelvisserij. En als laatste hebben we de MXC4 nog. Dit is eigenlijk de sterkste haak van onze serie. Een haak die zich leent voor de echte hechte grote vissen, om het zo te zeggen. En hier hebben we ook de onderlijnen zowel met de boelienaald, het beetbandje, als de superstop. En ja, dat is vooral de haak waar ik die hele dikke karpers 10 kilo plus probeer mee te vangen. En ook ideaal bijvoorbeeld om voor de waggler te gebruiken, omdat we daar ook toch wel regelmatig die dikke vissen proberen te vangen. Is een haak die u nooit zal teleurstellen. Ik hoop dat het voor iedereen een beetje duidelijk is welke onderlijnen voor welke situaties kunnen gebruikt worden. En we hebben dus een hele reeks aan verschillende soorten onderlijnen. Dus ideaal voor jullie om in jullie kist mee te hebben. Zeker als jullie heel weinig tijd hebben om zelf onderlijnen te maken. En voor meer info, zeker in de beschrijving kijken, hebben jullie nog meer info over al deze onderlijnen.